een beetje sneller praten. Callum did a great job last week, don't Callum you heeft think? vorige week een keigoeie That woord was, gebracht. That was a word. Dat was een woord. That was like cutting through. Dat er recht So doorsneed. please catch it online if you have Dus als je missed het it. nog gemist hebt, ga het alsjeblieft online bekijken. And today we're gonna continue on this series. Vandaag gaan we verder met die serie. And I want to give you like the essence of why we thought we need to make a series out of it. En ik wil jullie graag de essentie meegeven van waarom dat wij vonden dat we daar een serie van moesten maken. Because we believe that this is very, very important for our time. Want wij geloven dat dit heel belangrijk is voor de tijd waarin we leven. Everything is connected today. Alles is geconnecteerd. Everybody vandaag. of you has this little spy. Iedereen heeft er een spionnetje bij. Everybody of you gets a lot of information from that voice. En iedereen krijgt heel veel informatie te verwerken vanuit zijn stem. Elections are manipulated by social media. Verkiezingen worden gemanipuleerd door sociale media. Everybody wants you to buy into their worldview. Iedereen wil dat jij meeloopt in hun wereldbeeld. And you see it with this whole war and Je ziet Russia ook met and heel die oorlog met Ukraine. Rusland, Oekraïne. The power of the media. Van de kracht van de media en de That representatie. one reality Van die ene realiteit can be presented in complete different lights. die in zulk verschillend licht tentoongesteld kunnen And worden. everybody wants you to believe what they believe. En iedereen wil dat jij gelooft zoals zij het zien, wat zij geloven. And vote for their party En dat je stemt voor hun partij, and buy their product hun producten koopt, and hate those people die mensen haat, and get this opinion. deze mening aanneemt. We are being manipulated every day. We worden elke dag gemanipuleerd. And sometimes we're even paying for En it. soms betalen we er zelfs voor. Because my screen time Want mijn schermtijd is their currency. is hun geld. If they can glue me to that screen, Als zij mij kunnen lijmen aan dat scherm, they make money. dan maken zij daar profijt van. And we have never been in a situation like this. We zijn nog nooit in zo'n situatie And geweest. I always feel that my generation has a huge disadvantage. En ik heb altijd het gevoel dat mijn generatie een groot nadeel heeft. Because nobody in school taught us how to deal with a cell phone. Want niemand heeft ons aangeleerd hoe dat wij met een gsm moesten A lot of omgaan. technique that we have today was just not available 20 years ago. Veel techniek die we vandaag hebben, was er gewoon niet 20 jaar geleden. And so my generation, we need to learn to handle this in a healthy way. En mijn generatie, alle generaties, mijn And generatie moeten leren om te gaan everybody met die needs gsm to learn it, but if you grow in een up gezonde with it, manier. En als je ermee opgroeit, our children, for them a cell phone and a laptop is part of their world. onze kinderen is die gsm, die laptop gewoon deel van hun wereld. I had my first cell phone when I was 25. Ik had mijn eerste gsm toen ik 25 was. And that was as big as a computer. Dat was zo groot als een computer. And you had to pull out the antenna. Ik moest de antenne nog uittrekken. I'm not kidding, I'm that old. Nee, echt serieus, ik ben zo oud. And now, I mean, that's amazing. So. Ja, en nu? Okay, that's why it's so important to talk about this. Dat is waarom het zo belangrijk is om daarover te praten. Everybody wants you to believe into their opinion. Iedereen wil dat je hun mening aanneemt. And a lot of people want you to believe their lies. En heel veel mensen willen ook dat je hun leugens gelooft. And there's something that's even worse than lies. En er is iets dat nog erger is dan die leugens. That's half truth. De halfwaarheid. It's much worse. Die is nog erger. Somebody once said, the devil will never try to sell you a package of lies. Iemand heeft ooit gezegd, de duivel gaat jou nooit een pakketje leugens proberen te verkopen. Because lies taste very bitter. Want leugens, die smaken heel bitter. Nobody wants to drink them. Niemand wil ze drinken. So the devil will always make a cocktail. Dus de duivel gaat altijd een cocktail maken. And he will always put as much truth into his lies En hij zal zoveel waarheid in zijn leugens bijgieten, until it's tasty. totdat het smakelijk is. Because then people drink it. Want dan drinken mensen ervan. But it's still poison. Maar het is nog steeds vergif. Half truth. De halve waarheid. Bits and pieces of Stukjes, truth. kleine beetjes van waarheid. Bits and pieces of reality. Kleine beetjes van de realiteit. Mixed with an agenda. En samen gemixt met een agenda. Mixed with poison. Gemixt met vergif. Is still poison. Dat is nog steeds vergif. That's the game that is going Dat is on. het spelletje dat er speelt. I found this scripture Ik heb een schriftgedeelte gevonden, een bijbelvers. that as I was pondering about this message, En ik was aan het nadenken over deze boodschap. I thought
this is amazing. En ik dacht, ja, dit There is is geweldig. an example in the word In het woord staat er een duidelijk voorbeeld that shows us the same techniques dat ons dezelfde technieken laat zien than what we see on YouTube dan wat today. we vandaag op YouTube zien. All these investigative YouTube videos Al die onderzoeksvideo's op YouTube, that people watch around midnight because there's nothing else. die mensen rond 12 uur 's nachts kijken omdat er niks anders te zien And is. from one day to the other, En van de ene dag op de no, andere they go to sleep stupid, gaan slapen ze dom, but they wake up as dan experts. worden ze wakker als experts. And then they know everything. En dan weten ze alles. Because this YouTube video Want die YouTube-video that they found, die ze gevonden hebben, this 12.5-minute video, die video van 12,5 minuten, showed them what die heeft een no one inzicht else, gegeven in wat niemand anders after years of studying, na al die jaren van studeren could figure out. heeft gesnapt. You seeing? Ja. You know anybody of Ken that? je zo iemand? Okay. Oké. If you don't know anybody who's Als like je- that, chances are you are that person. Als je niemand zo kent, dan bestaat de kans Okay, dat je het let's misschien get into wel the bent. word Oké, today. laten we in het woord duiken It's vandaag. Mark 12:18. Marcus 12, vers 18. And the Sadducees came to him who say that there is no resurrection, and they ask him a question saying, and so on. Let's translate. Er kwamen enkele Sadduceeën naar hem toe. Volgens de Sadduceeën is er geen opstanding uit de dood. En ze vroegen hem, They ask a question. ze stellen een vraag. So, who were the Sadducees? Wie zijn dan de The Sadduceeën? Sadducees were part of the Sanhedrin. Zij waren deel van de Sanhedrin. They, together with the Pharisees, Zij were samen like met de the Farizeeërs government in Israel, waren de overheid in Israël. but they had no power. Maar ze hadden geen macht. That's why they were not allowed to crucify Dat is Jesus. waarom ze niet in staat waren om Jezus te laten kruisigen. So they had to give him to the Romans, that the Dus zij Romans hem aan de kill him Romeinen for them. geven, zodat zij het voor hen konden doen. Just that you Gewoon get a dat je picture. het There idee were snapt. Sadducees and Pharisees. Sadduceërs en Farizeeërs. And the Pharisees, En de their Farizeeërs, theology was hun theologie was, that they did not believe in the resurrection of the dead. zij geloofden niet, de Sadduceërs denk ik, hè? They did not believe in Zij a life geloofden after niet death. in het leven na de dood en in een They opstanding. did not believe in a lot of the supernatural. Zij geloofden niet in heel veel They bovennatuurlijke did not dingen. believe in angels. Niet in engelen, They did not believe in demons. niet in demonen. They were pretty like sober-minded. Ze waren vrij sober They had this denkende. kind of theology. Ja, dat was hun theologie. And they tried to trick Jesus Zij probeerden om Jezus erin te manipuleren into convincing him that they were right. door hem te overtuigen dat zij gelijk hadden. And the way how they do De that manier waarop ze dat doen, is that they create a fictive story. is dat ze een fictief verhaal creëren. It's a story of a woman who was Een married verhaal over een vrouw die getrouwd was, without children, zonder kinderen. and then this man dies. En dan sterft de man. And the law of Moses En de wet teaches, van Mozes leert ons, and that's the part of truth, dat is het deel van de that waarheid. if that happens, Als dat gebeurt, die then the situatie, brother needs to take her as a dan moet wife, zijn broer haar aannemen als zijn because vrouw. that was their social security Dat was hun system, sociale healthcare. netwerk, zeg maar. That was their way of taking care of that Hun woman. manier om te zorgen voor die vrouw. So the Sadducees say, imagine En there de is this Sadduceërs zeggen, dus stel je voor, lady and the first die husband vrouw, dies, haar eerste man sterft and the brother takes her, en de broer neemt haar aan. and he dies again Hij sterft also, ook. and then the third brother. Dan de derde broer. So there were 7 brothers, En they er all waren married 7 her. broers. Krijg het plaatje. Ik zou die vrouw There niet were no vertrouwen, maar children. bon. And then that was like the trick question. Dan, nu komt de strikvraag. So Jesus, tell me, Dus Jezus, vertel mij nu een keer. if then in heaven people come back to life, Als dus in de hemel die mensen allemaal terug then there is this woman opgestaan zijn, dan heb je dus die vrouw and 7 guys, en die 7 mannen. and all of them were married with her. Die zijn allemaal getrouwd geweest met haar. To whom is she married Met then? wie is ze dan in de hemel getrouwd? With this idea, you see how Met het idee, ridiculous zie je wel it hoe is dom dat to het is? believe in a life after Om death. te geloven in een leven na de dood. You see the logic in our Zie je niet de argument, logica in ons argument? how stupid it is that you teach. Hoe dom het is wat jij onderwijst. They were very secure. En zij voelden zich heel They zeker took a van piece of zichzelf. truth. Ze namen een stukje van de The waarheid. truth was the word of Moses. De waarheid was de wet van That Mozes. when this happens, you Wanneer should dit do gebeurt, je this. zou dat moeten doen. That is scripture. Dat is inderdaad bijbels. But you see, they put this into a complete different narrative. Maar ze namen dat en ze
ze zetten dat in een heel ander and they verhaal. draw some En conclusions, daaruit trekken ze conclusies. and they feel superior, En ze voelen zich superieur. and they are very proud. En ze zijn heel trots. That's our situation. Dat is onze situatie. And I love how Jesus En ik answers. vind dat geweldig hoe Jezus daarop antwoordt. Jesus replied, Jezus antwoordde. "Are you not in error?" Okay, that's different. I read it from here. Is Andere this not the vertaling. reason you are wrong? Because you know neither the scriptures nor the power of God. Boom. En in het Nederlands. Komt het? Can we have it in Dutch? Please. Anders ga ik het parafraseren. Jezus zei tegen hen, is dit niet de reden dat jullie verkeerd zijn? Want jullie kennen nog de schriften, nog de kracht van God. Very good. Yes. And then and then listen, and then Jesus turns the tables completely. En dan draait Jezus de tafels om. He continues, verse En hij gaat verder 25. in vers 25. He says, when the dead rise, Wanneer de doden zullen opstaan, they will neither marry nor be given in marriage. Zullen ze They will nog be like trouwen? the angels in heaven. ze zullen nog trouwen, nog gegeven worden in een huwelijk, want ze zullen zijn zoals de engelen in de hemel. Jesus says, who tells you Jezus zegt, wie heeft jullie gezegd that people are married in heaven? dat mensen getrouwd zijn in de hemel? This is your assumption. Dat is jouw veronderstelling. You cannot know that Jij kan daar niet van uitgaan. because none of you has been there. Want niemand van jullie is daar geweest. You make this conclusion Jullie trekken die conclusie, based on your earthly knowledge, gebaseerd op jullie aardse kennis, and you create a narrative en je maakt daar een verhaal van that is completely wrong. dat totaal verkeerd is. And then Jesus says, En dan zegt Jezus, he goes on, he says that God says to Moses, I'm the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. He is not the God of the dead, but of the living. You are badly mistaken. You are quite wrong. en in het Nederlands? We see if we can get the Dutch. Yeah. Wat betreft de There opwekking van de doden hebt u in het boek van Mozes in het gedeelte over de doornstruik niet gelezen dat God tegen hem zei, ik ben de God van Abraham, de God van Isaac en de God van Jacob? Hij is geen God van de doden, maar van de levenden. U dwaalt vreselijk. I want you to see the technique that they use here. En ik wil dat je de techniek ziet die ze hier They gebruiken. take a bit of truth Ze nemen een stukje waarheid, and they make a narrative out of their ze own maken een earthly verhaal conclusion. vanuit hun eigen aardse conclusie. And that's wrong. Dat is verkeerd. I once worked with children in Germany. Ik heb ooit met kinderen gewerkt in Duitsland. And please don't judge me if I tell you this story. En veroordeel me alsjeblieft niet als ik dit verhaal Because it vertel. was in Bavaria and very close to that kindergarten, Heel dicht bij een kinderdagverblijf. kleuterschool. Kleuterschool. Sorry. Yeah. There was a nuclear plant, Was daar een nucleaire site. power plant, nuclear plant. Yeah. Yeah. And they had these towers for the Kerncentrale. cooling, and there was always this steam coming up. En ze hadden dus verkoeltorens en daar kwam altijd stoom uit. So I had children between 3 and 6 years old. Dus ik had dan kinderen onder mijn hoede tussen de 3 en de 6. They do not have a concept of where the clouds come from. Zij hebben nog geen idee van waar de wolken vandaan komen. I took Tot er wel advantage of that. aankomen. Ik heb al verontschuldigd. Because sometimes we were in the garden, Soms waren wij dan in de and tuin. I said, kids, do you see this tower over there where the Kijk, steam comes zie up? je daar die toren waar dat de rook uitkomt? That's a cloud Dat factory. is de wolkenfabriek. This is where the clouds come Daar from. worden de wolken gemaakt. They are manufactured there and then they pump it Daar up in worden ze heaven. gemaakt in de fabriek en dan worden ze opgepompt naar de hemel. I said, forgive me, Ik heb al vergeef me gevraagd, hè, maar I was young back ik then. was so. jong toen. But the 3-year-olds, they were buying it. Die 3-jarigen, die trapten er allemaal in. Hè. Wow, a cloud oh, factory, een wolkfabriek, awesome. dat is keicool. They bought it. Die gingen er helemaal in mee. The 5 and 6 years De old, 5 they en were 6-jarigen? like not sure. Die waren er niet zo zeker van. You saw on their faces that they were Je considering, zag in the hun option. gezichten dat ze de optie in overweging namen. but because they did not have any alternative, Maar omdat ze geen alternatief hadden, they were fine with my answer. oké, dan gaan we Frank zijn antwoord.
But this is what the Pharisees did, the Sadducees En dit did. is wat de Sadduceërs deden. I mean, the tower and what they saw, that is a piece De of toren en wat ze reality. zagen, dat was een stuk realiteit. But they put this in a complete wrong Maar narrative. het verhaal dat ze daar rond hebben geplaatst was volkomen verkeerd. Complete nonsense. Totale onzin. Like the 7, and when they are in heaven, then to whom is she married? That's De 7 die why dan in de hemel zijn, met wie is die vrouw dan getrouwd? is as stupid as telling children that there's a cloud factory. Dat is zo dom als zeggen aan de kinderen dat dat een wolkenfabriek is. The narrative is completely wrong. Het verhaal is The gewoon volledig conclusions are verkeerd. completely De wrong. conclusies die we daaruit trekken zijn We verkeerd. need to see how that works. We moeten zien hoe dat werkt. In John 3:31, Johannes 3 vers 31. John the Baptist says this Johannes about de Doper Jesus. dit The over one who Jezus. comes from above is above all. The one who is from the earth belongs to the earth and speaks as one from the earth. Oké. Hij die van boven komt, staat boven allen. Wie uit de aarde voortkomt, is aards en spreekt de taal van de aarde. Hij die uit de hemel komt en boven alles staat, die doet iets of die is iets. Maybe that's it. That's it Maybe in that's Dutch. it. Dat is het But gewoon. John says, Jesus comes from above. Jezus komt van boven, zegt Johannes de Doper. He came from heaven. Hij kwam vanuit de hemel. He knew that there's no marriage in heaven. Hij wist, er is geen huwelijk in de hemel. And as hard as this truth is, En zo hard als die waarheid ook is, I will not be married to this beauty in zal heaven niet anymore. meer getrouwd zijn met die knappe vrouw. By die God's er grace, we voor both zit. will be there. Door Gods genade zullen we daar I'm allebei very zijn. sure about her. Daar ben ik heel zeker van haar. Still praying about me. Ik bid nog steeds voor mezelf. That was a It's joke. God's No. grace. Jesus' was wel een grace is mopje. enough even for me. Jezus zijn Hallelujah. genade is genoeg, zelfs voor mij. But there is no marriage in heaven. Maar er is geen huwelijk meer in And de how can hemel. you make such a statement? En hoe kan je dan zo'n statement Because maken? Jesus was there. Omdat Jezus daar He geweest comes from is. above. Hij komt van boven. And he has the authority to say, En hij heeft de autoriteit om te zeggen, guys, there is no marriage in heaven. Believe me, I've er been there. is geen huwelijk in de hemel. Geloof I mij, ik ben daar know. geweest. Ik weet dat. I can tell you. Ik kan het jullie So it is vertellen. very important who Dus het is is heel telling you an belangrijk information. Wie jouw informatie geeft. What authority does this Welke person autoriteit have? heeft die persoon? Is he from above Is die van boven? or is he from the Is die earth? van de aarde? Because if he is from the earth, Als hij van de aarde is, his perspective is limited. is zijn perspectief gelimiteerd. And he might take bits and pieces of what he sees. En het zou kunnen dat hij deeltjes neemt van wat hij ziet. And he makes a story out of Daar een it that verhaal uit sounds maakt good dat and logical, goed en logisch klinkt, but is stupid. maar eigenlijk dom essence. is. In essentie. Is not the truth. Dat het niet de waarheid is. If you take this and you apply it to 90% of all these investigative YouTube videos, Als je dat neemt en je past dat toe op 90% van al die onderzoeksvideo's op YouTube, you need to throw out 9 out of 10. moet je een 9 van de 10 weggooien. Because they all are wannabe experts Ze zijn allemaal wannabe experts, who put a experts piece of truth die een in the stukje van de camera, waarheid op de camera laten zien. and then they start to build their theories En around van it. daaruit beginnen zij hun theorieën op te bouwen. We don't know what is truth. En we weten niet wat er van waar It's is. assumption. Het zijn It's veronderstellingen. wrong conclusion. Het zijn verkeerde So conclusies. who are you to Dus wie speak ben about jij that om subject? te spreken over It's dat a very good onderwerp? question. Dat is een hele goede vraag om te stellen. Who is making the video? Wie maakt die video? What company is behind it? Welk bedrijf zit daarachter? What government is behind it? Welke overheid zit daarachter? Who is paying for that video? Wie betaalt er voor die video? I once saw an interview with a representative from the tobacco industry. Ik zag ooit een interview met een representatrice of een representator van de Man, tabakindustrie. if you hear this guy En talk, als je die mens hoort praten, you think dan denk je, smoking is the roken healthiest thing on is het earth. gezondste ding om te doen. And the reason why I'm not always happy is because I stopped En de smoking. reden waarom ik nu niet meer altijd gelukkig ben, is omdat ik gestopt ben met roken. But this guy is paid to say that. Ja, die mens wordt daarvoor betaald. Hè, om All dat te these zeggen. arguments that he brought Al were die flawed. argumentatie die hij brengt, is verkeerd. Ask yourself if you see something on TikTok, Vraag jezelf eens als je if you see iets op something on TikTok YouTube, ziet, als je iets op YouTube hebt bekeken. who are you to make that Wie ben claim? jij dat jij dat statement hebt gemaakt? What's your authority to Wat is speak jouw about that matter? autoriteit om daarover te spreken? These are good Dat questions. zijn goede vragen om te Because stellen. all looks good Want alles and ziet er mooi all uit. sounds good. Alles klinkt goed. Let me show you how dangerous it can be Laat me jullie laten zien hoe gevaarlijk het kan zijn. and how this repeated itself in history again and again and En hoe again dit and zichzelf again. herhaalt en herhaalt en herhaald heeft in de geschiedenis. In the beginning of the 20th century, In het begin van de 20e eeuw
the end of the 19th, beginning of the Einde 20th. van de 19e eeuw, begin van de 20e I eeuw. don't I tried not to overload you with Probeer details, jullie niet te okay? overladen met But there was informatie. a theologian. Toen was er een theoloog, His name was Friedrich Delitzsch. Friedrich Delitzsch. David. And in the end of the 19th Aan het century, einde van de 19e eeuw archaeology, they found tablets from old cultures. vonden archeologen tabletten uit oude cultuur. From Geen the tablets. Ugaritic and Babylonian culture. Van een Babylonische cultuur. We could say they found bits and pieces of We reality. zouden dus kunnen zeggen, ze vinden deeltjes en stukken van die realiteit. Because these tablets, they are real. Want die tabletten, die waren echt. So they Dus started to translate those ze tablets. begonnen die tabletten te vertalen. The problem was this, Het probleem was alleen that these stories dat die verhalen were in parts very similar to the creation story of the Old Testament. in grote stukken heel gelijk waren aan het scheppingsverhaal in de Bijbel. Oude Testament. Just that they were recorded, Alleen werden ze opgenomen. they were much, much older Ze waren nog veel ouder than the Old Testament dan het Oude that Testament we know. dat we kennen. This formed an intellectual En dat maakte een intellectueel, and a theological problem. theologisch probleem. Because how can it be? Want hoe kan dat zijn? We thought the Bible is unique. Wij dachten dat de Bijbel And uniek now we was. see that there are similar Nu stories zien we dat er gelijkaardige verhalen zijn about gods who over create goden humans die mensen and a creëren flood en over een vloed and a tower. en over een toren. This is so similar than Dit what is we zo read in gelijkaardig aan wat we lezen the in het Old Oude Testament. Testament. And that is a challenge. En dat is een uitdaging. But Maar Delitzsch's conclusions de conclusies van die theoloog and his narrative around these bits en and zijn pieces of verhaal truth rond die deeltjes van waarheid was dead wrong. was super verkeerd. He connected the dots based on his limited view. Gebaseerd op zijn beperkte kennis heeft hij de linken gelegd. And he influenced theologians in the intellectual world from his onward. En theologen in de intellectuele van daaruit echt beïnvloed. And we saw that this, next to others, We zagen dat dit naast andere dingen led to one of the biggest mass murders in human history. geleid heeft tot een van de grootste massamoorden, massacres in de geschiedenis. His ideas in a nutshell were this. I just want you Zijn to ideeën understand in it. een notendopje. He said, "Oh my gosh, this stuff is so much older." Oh nee, dit is zoveel ouder. That's why the writers of the Old Dat is Testament, waarom de schrijvers van het Oude Testament they just took it from there, they ze gewoon copied it, vandaar genomen, gekopieerd. and they instead of this name of the God, En in they plaats van took die namen van de Yahweh, God the hebben God ze of the veranderd naar Hebrews. Yahweh, God van de Hebreeën. And in the end, Hebreeën. all we read here En is uiteindelijk just is alles wat we a lezen hier copy of gewoon what maar een was already kopie van known. wat er al bekend was. For that reason, it's not voor- important for us En anymore. daarom is het niet belangrijk. It's fairy De Bijbel. tales. Het zijn allemaal And verhaaltjes, we as sprookjes. Western European En Christians, wij als West-Europese we christenen, should just look at the New we Testament, moeten gewoon kijken alleen maar naar het Nieuwe Testament. because the Old Testament is not Oude worth Testament anything. is niks meer waard. And all these theories that came from that En al die mind view, theorieën die vanuit die mindset kwamen, that we need to look into our own history dat we naar to onze find eigen geschiedenis identity, moeten kijken om identiteit te vinden, led to the point that we were looking into the Aryan and hero eposes of our culture. heeft ertoe geleid dat wij in het Arische heldendenken van onze cultuur zijn gestapt. And Richard Wagner Door Richard and the Wagner. Lohengrin tales and all that, Al die all that bekende stuff. verhalen and that Jesus was never really Jewish, dat Jezus nooit echt Joods geweest is. that he either was from India or from the north, Dat hij waarschijnlijk uit India kwam of van het noorden and ergens. this myth of En an Aryan Al race, die mythes van het Arische ras. this all became a cocktail Allemaal een cocktail geworden. that led 40 years later Die 40 jaar later leidde to this tot anti-Semitic een climate anti-Joods klimaat. that allowed the murder of 6 million Die people. 6 miljoen mensen de dood heeft laten There was a vinden. theology Er was een developed. theologie. There were intellectual conclusions Er waren drawn. intellectuele conclusies die getrokken That werden uit bepaalde created this. bronnen. En It die was hebben a dat gecreëerd. disaster. Dat was een ramp. Hitler picked up on these Hitler had die ideas. ideeën And of meegenomen. course it fueled his hate. En uiteraard
heeft dat zijn haat For alleen maar Israel aangewakkerd voor Israël and the Jews. en voor de Joden. You see what a thought can do? Zie je wat een gedachte kan doen? It can set the whole world on fire. Kan een hele wereld in brand That's why it is zetten. so important that we understand Dat is waarom this. dat zo belangrijk is dat we die dingen begrijpen. It was a disaster. Dat was echt een ramp. So what happened? Wat is er gebeurd? This arrogance Die arrogantie. that says, hey, for thousands of years, people did not see that. Duizenden jaren hebben mensen dat niet gezien. But now we know, Maar nu weten wij, whenever you hear this, wanneer je dat hoort, be careful. wees dan voorzichtig. Be very careful. Wees heel voorzichtig. Investigate. Onderzoek het. Ask yourself who is speaking. Stel jezelf de vraag, wie Where are spreekt the hier? bits and pieces of Waar truth zijn in de that stukjes story? van waarheid in dit verhaal? And where are the blanks filled in with En waar conclusions, worden de gaten assumptions, and ingevuld met logical conclusies, arguments met logische argumenten that en do not have to be true? met dingen die niet waar zouden That's the zijn. challenge of our time. Dat is de We uitdaging van need onze to tijd. discern. We moeten onderscheiden. Today, Vandaag. The academical world would collectively reject Delitzsch conclusions. Zou de intellectuele wereld die theoloog Delitzsch zijn conclusies volledig verwerpen. Because in the meantime, we found more tablets. Uiteindelijk hebben we meer We tabletten have a gevonden. bigger We picture. hebben het grote We plaatje could gezien. translate a lot of it. We konden er heel veel We van understand the vertalen. culture better. We begrijpen de cultuur daarvan. And the similarities of the biblical text En and de the text in gelijkenissen all tussen die these. Bijbelse teksten en al die tabletten. If you are a nerd, Als je een nerd bent the en graag wil Gilgamesh weten. epos and all these stories from Gilgamesh of epos en old, al die verhalen van the vroeger. similarities of it Die gelijkenissen daartussen are mainly for the purpose of destroying commonly held perspectives and paradigms. die zijn vooral geschreven in de Bijbel om collectief in gedachten gehouden verhalen en veronderstellingen te verbreken The writers of the Old en te Testament, confronteren. they use En de schrijvers van het Oude stories Testament die and gebruikten wordings verhalen en bewoordingen that vanuit were die known wereld to the people in die that gekend cultural waren aan die setting. mensen in die culturele setting. We talk about a cognitive environment. En we hebben het hier over een cognitieve omgeving. They use this language Zij gebruikten al die taal to destroy commonly held worldviews. om al die globaal, door veel mensen aangenomen generale wereldbeelden te confronteren en aan te For spreken. example, Bijvoorbeeld, in this Ugaritic stories, you have high gods and low in die gods. verhalen heb je hoge goden, lage goden. And the low gods had to do all the work. De lage goden moesten uiteraard And al they het were werk doen. stressed out about it. En die waren er helemaal gestrest They are van. complaining. Die klaagden daarover. Hey, we don't want to do all the dirty En work. dan alle vuile werk niet meer moeten So doen. let's create humans Laat ons mensen maken who are even lower than die zijn us nog lager dan ons. so that we have some slaves Dan hebben we een paar who slaven can bring us food die ons eten kunnen and komen do the brengen. laundry En die de was and kunnen get the doen. house in En order. het huis proper kunnen maken. That was the motivation in these old stories. Dat was de motivatie achter de verhalen. Genesis 1:26 Genesis 1:26 communicates this. communiceert dit. Then God said, "Yes, let us make man." Ja. It's a similar wording than in the old stories. There's a motivation why we want to make man. Ja, laat ons mensen maken, maar zoals in die oudere verhalen komt er ook nog een motivatie achter waarom dat we mensen willen But maken. this here was the shocker. Maar dit hier was het Let chockerende. us make man Laat ons mensen maken in our image, in ons evenbeeld, after our naar onze likeness, gelijkenis. and let them have dominion. En laat hen heersen. You see, the God of the Hebrew Bible, Zie je, de God van de Hebreeuwse Bijbel, he did not create slaves. hij creëerde geen slaven. He created family members Hij creëerde who would carry his authority. familieleden die zijn autoriteit zouden That was dragen. mind-blowing. Dat was Here the story turns. denkveranderend. En daar But they verandert het verhaal. communicate within this cognitive environment of a story like this Maar binnen de cognitieve to omgeving van die bekende destroy the verhalen worldview that they were carrying. wordt er op die manier gecommuniceerd om het wereldbeeld So dat they zij were hadden te not copy and vernietigen. pasting from Ze older waren niet aan het cultures. kopiëren van oudere They culturen were using this framework to gebruikten set dat the record framework. straight. om het duidelijk en recht te zetten. Jesus does a similar thing in Luke 15. Jezus doet iets gelijkaardigs in Lucas 15. Let's go into that. Luke Laten we daar 15. eens naar kijken. Lucas 15.
Jesus also starts to tell a story. Jezus begint daar ook met een verhaal te vertellen. And he said, there was a man who had 2 sons, and the younger of them said to the father, Father, give me the share of the property that is coming to me, and he divided his property between them. Everybody knows the story. Verhaal van een verloren zoon. En hij zei, er was een man die 2 zonen had. De jongste van hen zei tegen zijn vader, Vader, geef me mijn deel van het eigendom dat toch al naar mij toe zal komen als u sterft. En hij verdeelde al zijn bezittingen onder zijn 2 zonen. This story was cognitive environment for the people back in the days. Dat ging echt mee in de cognitieve omgeving. Iedereen Everybody kende dat knew verhaal. the story. Iedereen wist hoe het verhaal It ging. was told many Het times werd zo vaak verteld by the Pharisees door de fariseërs in the synagogues in de synagoges to make a point. om een punt about duidelijk God's te maken character. over Gods karakter. But the story was different Maar than het the one that verhaal Jesus werd anders told. verteld dan het verhaal wat Jezus vertelde. The version that the Pharisees would De tell versie die de fariseërs zouden vertellen started the same way. begon op exact dezelfde There manier. was a father, he had 2 Er was sons. een vader, hij had 2 The zonen. younger wanted to have his De jongste wou heritage. zijn deel van de And erfenis. he took the land and sold it, Hij nam het land, hij verkocht het. and with the money he went. En met het geld ging hij weg. This is something that's in translation sometimes not clear. En in de vertaling is dat niet altijd duidelijk. That's why the older son was so mad, Waarom because die oudere zoon zo boos was. 1/3 of the land was 1/3 gone. van het land was weg. He took it. Hij heeft het meegenomen. Hij had het And meegenomen. then he goes and he does what else the story does. Dan gaat het verhaal And then a verder en hij famine doet wat hij comes and doet. he comes to his senses. Maar dan komt er een hongersnood en die jongen And he komt says, tot zijn let me verstand go en home hij to my zegt, father, laat mij gewoon naar huis gaan, naar because mijn vader. every slave of him is Want treated elke better than they slaaf van treat hem me. wordt zelfs nog beter behandeld dan ik op dit moment behandeld word. And let me go work for Dus him. laat mij werken voor mijn vader. And he comes home, Hij komt thuis and the father sees him from en de afar. vader ziet hem van ver. And the story that was known back in the days En het was verhaal wat toen gekend was that the son came all the way to the father's house. dat de zoon helemaal naar het huis van de vader ging. Said, Father, forgive me, Zei, I've made a vader, mistake. vergeef mij, ik heb alles I verkeerd want to gedaan. work for you. Ik wil werken voor u. And the father's reply was, En de vaders antwoord, how dare you coming home? hoe durf jij naar huis te komen? If go to the neighbors Ga maar naar de buren and work for him en werk maar voor de buren. until you paid every single Tot je penny elke back cent kunt what you stole terugbetalen from us. wat je hebt gestolen van onze And then familie. I Dus might consider Daarna kan ik misschien in having you overweging as nemen one of my om slaves. jou als een van mijn slaven aan te nemen. This story was known. Dat verhaal was That bekend. formed the idea about the Dat character of was God. hun idee van het karakter van God. If you are a sinner, Als jij een zondaar bent, you are to pay. dan moet je betalen. How Moet je- dare you come to church? Hoe durf je zelfs gewoon naar de kerk How te dare you komen? come to the Hoe synagogue? durf jij naar de synagoge You're te a bad komen? person. Een slecht persoon. God will make you pay one God gaat day. jou laten betalen. That was in the heads. Dat was in hun hoofd. So the kicker in that story Dus het gekke aan dit verhaal, is this verse when Jesus turns the tables. het verhaal waarin dat Jezus het verhaal doet omkeren. But he arose and came to his father. But while he was still a way off, his father saw him. And here it comes. And felt compassion. And ran. And embraced him. And kissed him. En in het Nederlands. Hij vertrok meteen en ging op weg naar zijn vader. Zijn vader zag hem in de verte al aankomen. Hij kreeg medelijden, rende op zijn zoon af, viel hem om de hals en kuste hem. Now the setting in Luke 15 is that Jesus talks to Pharisees and to sinners. En Jezus spreekt op dat moment tegelijk tegen fariseërs en tegen zondaren. Imagine this. Stel je dat voor. Jesus starts the story. There was Jezus a begint father dat with verhaal. 2 sons. Een vader met 2 zonen. And all the Pharisees Al die thought, fariseërs. now kennen they're we. getting it. Nu krijgen ze er van langs die This zondaren. Jesus is not that bad Deze after Jezus all. is uiteindelijk toch nog niet zo slecht. Just tell them, those sinners, Stel het ze maar, die zondaren. they will have to pay. Ze gaan moeten betalen. Hè. And Jesus tells the En story. Jezus vertelt het verhaal. Can you imagine at Kun that je je moment voorstellen op dat moment how the Pharisees were hoe de gasping for fariseërs air hun adem with inhielden, wide eyes open? wijde ogen, ogen wijd open. The father, this authority Die figure, autoritaire vader, pulled up his die garment zijn rokken omhoog that you heeft, see his white hairy zodat je legs, zijn witte harige benen and kon he zien. runs En die rent to his naar son, zijn zoon. makes himself Die zichzelf ridiculous, belachelijk maakt voor het hele dorp. and he flings his arms around him, Armen om hem slaat and he kisses en him. hem kust. And he says, "You're back." Zegt, je bent terug. That destroyed their idea about the Father in Maakte heaven. hun idee van de vader kapot. Can you imagine the eyes of the sinners? Kan je je voorstellen hoe de ogen van de zondaren keken?
Wow, if God is like you Als say, God zo is zoals die man zegt, I want to go home. dan wil ik naar huis. If I'm welcome, Als ik welkom ben, I run today. dan ren ik vandaag nog. If he is like you say, Als hij is zoals jij zegt, wow, that changes everything. dat verandert alles. That changes everything. Dat verandert alles. Jesus turned the tables Jezus draaide de using a tafels om. story. Een verhaal gebruikende. Boom, chakalaka. Shakalaka. And he ends it. But the En hij father said eindigt to his servants, En de vader zei tegen zijn dienaren, bring quickly the best robe, put it on him, put a ring on his hand, shoes on his feet, and bring the fattened calf and kill it, and let us eat, and let's celebrate. de vader zei tegen zijn knechten, haal vlug het mooiste gewaad en trek het hem aan. Doe een ring aan zijn vinger en geef hem sandalen. Breng het gemeste kalf en slacht het. Laten we eten en feest vieren. Jesus came Jezus kwam and said, I'm going to tell you who the Father is. en hij zei, ik ga jullie eens vertellen wie de vader And I can is. tell you because I know him, Ik kan het jou vertellen, want ik ken because hem. I come from him. Want ik kom van hem. I come from above. Ik kom van boven. I can tell you Ik kan het jou that vertellen. your stories are wrong. Dat jullie verhalen verkeerd I'm here to zijn. set the record Ik ben straight. hier om het juiste te I'm brengen. telling you who God is. Ik zeg jullie wie God He's is. like the Father in my Hij is zoals story, de vader in mijn verhaal. not the Father in your Niet de story. vader in jullie verhaal. This is what Jesus Dat did. is wat Jezus deed. And the Bible is all the way to the beginning En de Bijbel vanaf het begin using this technique gebruikt diezelfde techniek to pick up the language and the stories of the time om de of the time verhalen that was en known de taal te gebruiken van de tijd van alles wat ze kenden, to destroy the worldview om het wereldbeeld kapot te maken and to dat ze set the hadden record straight. en om het juiste te brengen. Jesus wanted us to believe in the truth. Jezus wilde dat wij geloven in de waarheid. So next time Dus when de you volgende watch keer, something wanneer je iets kijkt or when you hear of something, wanneer je iets hoort, do not draw fast conclusions. trek niet te snel conclusies. Ask yourself, Vraag jezelf, who is speaking? wie spreekt er hier? What's the track record of that person? Wat is de achtergrond van die persoon? If you look into the history of that Als person's je kijkt naar de organization, geschiedenis van whatever die it is, persoon, van die organisatie, van wat dan ook, do you see people whose lives got better? zie je mensen wiens leven daarvan beter is Or geworden? do you feel people who feel betrayed, used? Of zie je in hun exploited? waak mensen die uitgebuit werden en er niet beter zijn vanaf What's the gekomen? track record? Wat is hun track record? I don't know if anybody is here, but who of you would say, because of Jesus, my life is so much Wie better? van jullie zou er zeggen, door Jezus is mijn leven zoveel beter geworden? I would say he has a pretty good track Ik record. zou zeggen, hij heeft een best wel goede... I would say Ja. he is trustworthy. Ik zou zeggen, hij is I would betrouwbaar. say Heeft he goede speaks from recensies. above. Hij spreekt van boven. I would say that I can take his word to the Ik zou bank. zeggen, ik kan zijn woord vandaag And I nemen. don't have to worry about the one or the other YouTube expert who En tells ik me hoef- anything else. Ik hoef me geen zorgen te maken over welke YouTube-expert wat er dan ook van beweert. What's the agenda of this Wat person? is de agenda van die persoon? What's his Wat perspective is for zijn me? perspectief voor mij? Does he want you to give him money? Wil je dat je hem geld wil hij dat Does je he hem want you geld to geeft? sign a contract? Wil hij dat je ergens een contract voor Well, tekent? Jesus' agenda for us Jezus zijn agenda voor ons is to come back to the beginning. is om terug te gaan naar het He begin. wants to have a family. Hij wil een He familie can hebben put his authority on us. waar hij zijn so that we autoriteit would aan kan rule with overdragen, him. zodat wij zouden regeren I met would say hem. that's a great En agenda. ik zou zeggen, dat is een toffe I agenda. want that. Ik wil dat wel. I trust him. Ik vertrouw hem. I see his track En ik record. zie zijn recensies die hij krijgt. Where's the line between bits and pieces of Waar is truth de lijn presented tussen kleine deeltjes waarheid and personal assumptions, conclusions, and wrong en narratives of the eigen source? veronderstellingen en conclusies en argumenten? If you ask yourself these few Als je questions, zelf die paar vragen stelt, 9 out of 10 YouTube videos zijn er 9 van de 10 YouTube-video's die je overboord mag disqualify gooien. themselves. Die hebben zichzelf gedisqualificeerd. We need to know that. We moeten dat weten. It's important whom we trust Belangrijk today. welke keuzes dat we maken. Let me change your perspective for the next 2.5 minutes. Laat me nog 2,5 minuut nemen om jouw perceptie te veranderen. Truth De is waarheid not information. is niet informatie. Truth is a person. De waarheid is een persoon. Jesus says in John Guess who? 14:6. Jezus zegt in Johannes 14 vers 6 of 46. Jesus Yes. says, I am truth.
Truth Jezus is not zegt daar, ik information. ben de waarheid. De waarheid is niet gewoon informatie. Truth is not a good argument. De waarheid is niet gewoon een goed argument. Truth is a person. De waarheid is een persoon. Jesus says, I am the way. En Jezus zegt, ik ben de weg. I am the truth. Ik ben de waarheid. And I am the life. En ik ben het leven. And I know, En ik weet, because I'm from above. want ik weet het, want ik ben And van your view boven. on earth is limited. En jouw gezichtsveld van op de aarde is So I want to beperkt. ask you to believe me, Ik wil jullie vragen mij te geloven, because I want to lead you out. want ik wil je daaruit leiden. Whom do you trust to lead you out? Wie vertrouw je om jou uit jouw perspectief te leiden? John 16:13. Johannes 16, vers 13. We read that Jesus leaves us the Holy Spirit, His Spirit. When the Spirit of truth comes, He will guide you. See that? Where will He guide us? Into all truth. Wanneer de geest van de waarheid komt, dan zal hij jou leiden. Waarheen leidt hij jou? In a time like volledige this waarheid. today, En in een tijd zoals dit vandaag, we need to take the bits and pieces of moeten wij die truth that kleine are beetjes represented waarheid herkennen die erin zitten. and then prayerfully consider En in gebed overwegen and ask the Holy Spirit en de Heilige Geest to vragen lead us into om all ons te truth. leiden in de volledige waarheid. Do not buy into the conclusions of someone else. Koop die leugens niet van iemand anders. Ask the Spirit of Vraag het truth aan de to Heilige lead you, Geest van waarheid om jou te leiden. to tell you, Om het jou te to vertellen. discern, Om het te so onderscheiden. that you are not tricked. Zodat je niet verstrikt raakt. In order to do this, Gefopt wordt. we sometimes need to lay down our own opinion. En om dat te doen, moeten we soms onze eigen mening Scripture kunnen says, neerleggen. James 4:6, God opposes the proud, but He shows favor to the humble. De Bijbel zegt in Jacobus, God weerstaat degenen die trots zijn, maar hij geeft genade aan degenen die nederig zijn. God once confronted me with my own pride. God heeft mij ooit geconfronteerd met mijn eigen trots. I was finding a new theory in eschatology. Ik vond een nieuwe theologie of een nieuwe theorie eigenlijk in openbaringen. About Revelation. Over openbaringen. And the stuff sounded very good. Over de eindtijd. En het klonk allemaal heel mooi. And I was like, so, wow, that preaches. Ik dacht, dat spreekt. And not many other Kan people ik over preach that. spreken. En niet veel andere mensen So spreken that's daarover. gonna rock. Dus dat gaat geweldig zijn. That's gonna make a Dat difference. gaat een verschil maken bij mensen. And while I was like writing all this En together terwijl and ik I al die dingen saw, aan het discovered uitschrijven was everything, en alles wat ik had ontdekt aan het opschrijven was, I felt that the Holy Spirit would come in. had ik echt het gevoel dat de Heilige Geest kwam. And He said, En hij zei, how important is this theology to you? hoe belangrijk is die theologie voor jou? I was puzzled. En ik snapte het niet helemaal. I thought, Jesus, I mean, what is it right or is it wrong? Is I het mean, juist you of are is the het Word of fout? God. You know. U bent het woord, u weet I'm not het. arguing with you. Ik ga u geen discussie aan met u. But He said, how important is this Hij zegt, theology nee, to you? hoe belangrijk is deze theologie voor jou? He did not say it's right. He did Hij not say zei it's niet wrong. dat het verkeerd was, hij zei ook niet dat het juist was. And then I understood. En dan snapte ik het. I said, Jesus, nothing is as important as Ik you. dacht, nee, Jezus, niks is zo belangrijk als u. And I took it away. En ik heb dat And sometimes I weggedaan. have bits and pieces that I present like an alternative idea. En soms heb ik kleine beetjes of deeltjes die ik wil presenteren als een alternatief idee voor. But I Gangbare laid this theologie. theology before His En feet. die and said, theologie God, heb I ik will aan zijn voeten gelegd en gezegd, follow "Oké, you. God, I don't ik follow volg any u, kind ik of volg geen argumentation." theologie of geen argumentaties. Sometimes we need to humble ourselves En soms moeten we onszelf nederig opstellen, so that God can give us a new perspective. zodat God ons een nieuw perspectief And kan laten sometimes zien. this even means that we need to change our theology. En soms betekent dat zelf dat onze theologie And aangepast moet sometimes we are so worden. proud of it. En soms zijn we daar juist zo And we trots have op. these 5 arguments to Ik prove heb die it. 5 argumenten om het te bewijzen. And we won so many discussions with En it we hebben er al already. zoveel discussies mee It's gewonnen. part of our Het is identity. deel van onze identiteit. But what if Jesus comes and says, how important is this? En wat als Jezus komt en zegt, en hoe belangrijk is dat voor u? It's a different story. Dan is het een ander verhaal. Let's follow the truth. Laat ons de waarheid volgen. We always try to gain information about the theology of God. We proberen altijd informatie te verzamelen over de theologie van God. But the Father Maar de Vader, longs die verlangt that we ernaar get familiar with Him, dat we Hem leren kennen. the God of all De theology. God van alle theologie. He is so much bigger. Hij is zoveel groter. He is so much better Hij is zoveel beter than we can come up with. dan wij kunnen verzinnen. And if we humble ourselves En als wij before Him, onszelf nederig maken voor Hem, He will lead us into all zal Hij truth. ons leiden in alle waarheid. Let me end with this. Laat ons afsluiten met... In the oh my gosh.
In, We zijn een beetje over tijd. aan het in gaan. in the parable with the 4 soils, In het parabel, de, we have de the gelijkenis the met de third 4 one. verschillende aardes. We hebben de derde, the next one, the next scripture, de please. volgende. Sorry, volgende vers. We're a little late. We need to. Yeah, the third one. What fell among the thorns? A lot of you know that parable. It falls on the thistles and thorns. Dus je The hebt seed zaad en cannot dat valt grow. tussen de doornen. They tussen de are distels. those who hear, but they go on their way, and they are choked by the cares and riches and pleasures, and their fruit does not mature. Al voor zij van wie het zaad dus tussen die distelen valt, dat zijn zij die wel geluisterd hebben. Maar door zorgen en rijkdom, de genoegens van het leven, worden ze gaandeweg verstikt, zodat ze geen vrucht meer dragen. And it really spoke to me that the cares of this En world, dat sprak echt tegen mij, de zorgen van de wereld. the perspective of this Het world, perspectief van deze wereld. this what I hold on to, Alles waar ik mij aan what I vasthoud. think is so Waarvan important, ik denk dat het zo what I belangrijk is. think that I know, Wat ik denk dat ik weet, sometimes holds me back. houdt mij soms tegen. It keeps me small. En dat houdt mij klein. The Sadducees and De Delitzsch, Sadduceërs, they could en not Delitzsch, grow die konden niet verder because they groeien. were stuck in their worldview. Omdat zij vast zaten They in hun were eigen in love with wereldbeeld. their own logic. Verliefd op hun eigen They logica. were in love with their own argument. Verliefd met hun eigen They were argumenten. proud of it. Trots daarop ook. God opposes them En God, because He houdt gives hen His grace tegen. to the humble. want hij geeft zijn genade aan degenen die zich nederig So opstellen. from time to time, we need to Dus check our Van tijd hearts. tot tijd moeten wij ons eigen hart ook eens onder de loep nemen. Lord, is there anything in my worldview, Heer, is er iets in mijn in my wereldbeeld, perspective, in mijn even perspectief, in my theology, zelfs in mijn theologie, that I hold on to so waaraan ik mij much zo vasthoud, that it hinders me dat from het mij growing? tegenhoudt om te groeien? Because the word, if you go into the Greek, Want het woord, als we naar het does Grieks not gaan, say that it suffocates, like dies completely. zegt niet dat het verstikt zodat het volledig It afsterft, says it is always kept small. maar het zegt gewoon dat het altijd klein It gehouden cannot wordt. grow into Het kan niet maturity. groeien en volwassen worden. It is kept small. Het blijft klein. That's our mindset. Dat is onze That's our mindset. perspective. Dat is ons perspectief. So we need to come to Him. Dus we moeten voor hem We komen need to ask Jesus to en lead us Jezus into all vragen, truth, zodat hij, want to hij give is us de the heavenly waarheid, perspective. om ons een hemels perspectief Amen. te geven. Amen. Sorry, it was a little longer Sorry, today, we but I zijn een really beetje over want tijd gegaan. to give the opportunity to, please Ben, come, wil please Ben, Echt come, de to opportuniteit geven pray. om te bidden. I wanna invite you today, just have this moment, have this time, Ik wil jullie uitnodigen om dit moment te nemen, where die we tijd te nemen, investigate our hearts. waarin dat we naar ons eigen hart Where kijken. has my own pride Waar heeft mijn eigen trots held me back from mij growing? teruggehouden om te Where groeien? has my own being in love with my own argument Waar is verliefd zijn op mijn eigen argumenten? hindered me to Waar heeft dat mij gehinderd have this connection with the God of all om die theology? connectie te hebben met de God van alle theologie? Where is that? Waar is dat? And we have people here who love to pray for We you. hebben mensen hier die graag voor jou zouden willen bidden. Onzichtbare mensen tot Let's nog toe, lead. maar ze komen naar voren. Let's ask that the Holy Spirit leads us into all Laat ons truth. bidden dat de Heilige Geest ons in alle waarheid Because the leidt. word says Want zijn woord you will zegt recognize the truth, dat je de waarheid zal herkennen. and the truth En will de set waarheid zal you jou free. vrijzetten. The truth is never afraid of questions. De waarheid is nooit bang van vragen. The truth is never afraid of questions. Nooit bang van So vragen. come with your doubts, Dus kom met je come with your twijfels. questions. Kom met jouw Let's vragen. invite the Spirit of truth Laat onze geest van waarheid to lead uitnodigen us to Jesus, om ons te leiden naar Jezus. because He is the Want Hij answer. is het antwoord. Father, we thank you. Vader, wij danken For your u Holy voor Spirit. uw Heilige Father, we Geest. thank you that you are here. Dank u wel dat u hier Father, bent. in a time where everything is raining down on us, En in een tijd waar alles op ons and neerregent everything is pulling on us, en alles aan ons trekt, and wants us to buy into their En wil dat we perspective, onszelf verliezen in hun perspectief, I pray that we would have discernment, bid ik dat wij onderscheidingsvermogen that zullen we hebben. invite you, En we nodigen u the uit, Spirit of all truth, de geest van alle waarheid, to show us your reality, om ons uw realiteit to te give laten us your zien, perspective. om ons uw perspectief te Because geven. not everything that sounds good, Want niet alles dat goed not klinkt, everything that sounds logical niet alles wat logisch klinkt, is truth, is ook de waarheid, is reality. is realiteit. You are the way U bent de weg and the truth en de waarheid and the life. en het leven. And nobody comes to the Niemand Father komt tot de Vader, except through you, behalve Jesus. door u, Jezus. Amen. Amen.